Hallo allemaal en welkom bij kennisclip 3. Kennisclip 3 en 4 zullen gaan over hoofdstuk 3, paragraaf 3 en het gaat over booming India. Hoezo booming? Booming wil eigenlijk gewoon zeggen dat het zich enorm snel ontwikkelt. Je kunt dan bijvoorbeeld kijken naar demografie, dus dat de bevolking zich steeds meer ontwikkelt, dus steeds meer groeit. Maar ook kijken naar economie en dat is eigenlijk waar wij voornamelijk naar gaan kijken. En we gaan eens een beetje kijken naar India en China. Dus we gaan kijken wat zijn nu een beetje overeenkomsten tussen de landen en wat zijn verschillen. Waarom kijken we naar deze twee landen? Deze twee landen zijn beide onderdeel van de BRICS-landen. Daarbij horen dus ook nog Brazilië, Rusland en Zuid-Afrika. Wat zijn de BRICS-landen? De BRICS-landen zijn eigenlijk de sterkst groeiende landen in de wereld. Dus waarvan de economie enorm snel groeit. En waar die zich dus ook het snelst ontwikkelen. En we gaan eens kijken hoe kan het nu dat India en China dan voornamelijk gaan wij naar kijken. Dat zij opkomende landen zijn. Waar heeft dat mee te maken? We weten al dat ze bijvoorbeeld beide een enorme bevolking hebben met meer dan 1 miljard mensen. En in beide landen groeit de economie heel snel. Maar waardoor komt dat? Dat het sterk groeit, dat zien we ook in deze afbeelding. We zien namelijk dat het BBP, dus het bruto binnenlands product, van beide landen enorm stijgt sinds 1980 en voornamelijk ook de laatste tientallen jaren dat het enorm gestegen is. Dat van China stijgt nog wat meer dan dat van India. Waar dat aan ligt, kunnen we ook nog even naar gaan kijken. We gaan voornamelijk eerst eens even kijken hoe kan het nu eigenlijk dat deze landen juist onderdeel zijn van die opkomende landen. Nou, daarvoor moeten we eerst het volgende weten, namelijk wat globalisering is. Want globalisering heeft het allemaal mogelijk gemaakt. En globalisering is eigenlijk het internationaal uitwisselen van mensen, geld, goederen en informatie. Dat klinkt heel erg lastig, maar eigenlijk wil dat gewoon zeggen dat we over de hele wereld met elkaar in contact zijn en met elkaar kunnen handelen bijvoorbeeld. We noemen dat dus ook wel internationalisering en mondialisering. Dus dat wil eigenlijk gewoon zeggen dat over de hele wereld contact met elkaar is. Zo kan het dus bijvoorbeeld ook dat je een iPhone over de hele wereld tegenkomt. Dus als je op vakantie gaat naar Azië, hebben ook mensen een iPhone. Vroeger was dat niet mogelijk, maar door de globalisering, dus door steeds beter contact met elkaar, steeds meer transportmogelijkheden, krijg je die iPhone nu bijna overal in de wereld. Omdat er ook met een vliegtuig kunnen ze getransporteerd worden met het schip. Het gaat allemaal veel sneller, dus het is alleen maar gunstig. Die economie is heel erg belangrijk in het aspect van globalisering, want daardoor heeft de economie een boost gekregen en kunnen voornamelijk ook die opkomende landen zich steeds beter ontwikkelen. Als we kijken naar India, dan zien we dat India ook met enorm veel landen contact heeft, eigenlijk met de hele wereld. En dat wil zeggen dat ook heel veel bedrijven, bijvoorbeeld uit Amerika of Australië, India heel erg interessant vinden, omdat India heel goed Engels beheerst. Ze zijn namelijk kolonie geweest van Engeland, dat hebben we gezien in de vorige kennisclip, en spreken heel goed Engels. Dus wat doen de mensen, bijvoorbeeld bedrijven uit Australië, uit Amerika? Zij gaan eigenlijk al hun belactiviteiten gaan ze uitbesteden naar India. Dus in India zijn er heel veel callcenters en in die callcenters wordt gebeld met klanten van de bedrijven van een bedrijf uit Amerika. Heel raar. Hoe dat allemaal werkt, dat ga je dadelijk in een filmpje zien. En dan kun je ook meteen zien dat er meer bij komt kijken dan alleen maar dat bellen. Nee, ze moeten ook echt iets weten over de cultuur en hoe ze die mensen aanspreken. Dus daar gaan we even naar kijken. Hi, this is Diane, and how may I help you today? We're at FI is here today, one of the largest call centers in India, and we're nearly about 1,000 people here in this center. We provide customer service for a lot of clients, and if you would look around, it's about 11:15 in the night, and people bustling around. We have our agents working 24/7. We take calls all across the world, US, Canada, Australia. Good evening, everybody. Good evening. My basic job role is to teach new hire associates to be able to communicate English effectively. What is the name of this class? Voice and accent. Okay. When you say Pennsylvania, right, what do you write with? Pencil. A pencil, yes? So, Pennsylvania. Pennsylvania. What else are we going to do in this class? Culture? Of what country? America, the United States of America. New York City. It's known as the Big Apple. The Big Apple. Klaus, do you like watching Friends? Yes. Really? Yes. Oh, so I'm going to quickly be playing a couple of clips for you, okay? Listen carefully, and I'll tell you later why we are playing these clips for you. Sounds good? Okay. Yes.
So what tone of voice did Monica use? Sarcasm. If you don't identify that your customer is sarcastic, then the call might just go on a wrong note. Yes? My name is really difficult to pronounce. It's Gitanjali. So when I took calls, I went by the pseudonym Phoebe. We usually tend to use American names because it's easier for your customer to pronounce your name. So I went by Phoebe Buffet from Friends. Nou, wat we dus eigenlijk op het filmpje zien is dat bedrijven uit bijvoorbeeld Australië en Amerika hun belactiviteiten uitbesteden aan India. En dat uitbesteden van werk, dat noem je eigenlijk ook outsourcing. Dus dat wil zeggen dat een bedrijf bijvoorbeeld even Amerika het belactiviteiten doet uitbesteden aan India. Dan noem je dat outsourcing, want ze doen het uitbesteden in het buitenland, in een ander land dan in het eigen land. Dat is outsourcing. Bedrijven doen niet alleen maar bepaalde activiteiten uitbesteden aan andere landen zoals India. Nee, er zijn ook echt bedrijven die over de hele wereld eigenlijk vestigingen hebben zitten. En die bedrijven, dat noem je multinationals. Dat zijn dus eigenlijk gewoon bedrijven met over de hele wereld, of in ieder geval in verschillende landen, een vestiging. En die hebben eigenlijk de wereld als werkterrein. Dus ze hebben over de hele wereld doen ze werken. Multinationals kunnen zich bezighouden met maken van goederen, zoals we hier bijvoorbeeld zien de Apple, dus een MacBook of een iPhone. Maar het kan ook zijn dat ze zich meer bezighouden met bijvoorbeeld dienstverlening, dus banken of hotelketens. En inderdaad, zoals we hier ook bijvoorbeeld zien, McDonald's, dat vind je over de hele wereld. Er wordt soms zelfs gesproken over McDonaldization in plaats van globalization. En ook bijvoorbeeld Google, waar we het in het eerste hoofdstuk over hebben gehad. We hadden een vestiging in LA, maar niet alleen in LA, ook in Tokio. Dus ook die vestigingen vind je over de hele wereld. En dat zijn eigenlijk die multinationals die zich over de hele wereld vestigen. Waarom zou zo'n bedrijf er nou voor kiezen om in India te gaan vestigen? Waarom zouden ze nu naar India gaan? Nou, dat heeft heel veel te maken met de SEZ's. SEZ staat voor Speciaal Economische Zones. En dat zijn eigenlijk zones in een land waar het voordelig is om buitenlandse bedrijven om zich daar te vestigen. Er zijn bijvoorbeeld geen invoerrechten of heel weinig invoerrechten. Nou, als er geen invoerrechten zijn, dan heb je gewoon vrijhandel, dus dat is helemaal ideaal. En daar kunnen dus ook bedrijven heel veel in investeren. Dus hoe meer van die speciaal-economische zones, hoe beter dat is namelijk voor die multinationals. Dus als we die multinationals waar we het net zagen, als die zich in India gaan vestigen, zullen ze zich ook altijd in zo'n SEZ vestigen. En dat is heel gunstig, maar daar gaan we eigenlijk in het volgende filmpje nog verder op in. Dus dan gaan we nog meer kijken naar hoe kan dat nou dat India zo belangrijk is en wat maakt dan bijvoorbeeld China en India zo aantrekkelijk om opkomend land te worden en wat zijn de verschillen en overeenkomsten. Daar gaan we het volgende filmpje over hebben. Wat belangrijk is, is dat je in dit filmpje hebt begrepen wat opkomende landen zijn, dat je weet wat globalisering is, wat een multinational is, wat speciaal-economische zones zijn en wat outsourcing is. Dit is het einde. Denk eraan dat je je aantekening aanvult en dan zie ik je in de les.